Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands van woensdag 19 juli. Ik ben Maurilio Nobrega en ik val tijdelijk in voor Oscar van Dam, die nu van een welverdiende vakantie geniet. En we gaan meteen naar het eerste bericht van vandaag. Er is ondertussen een 5e aanhouding verricht na vondst van cocaïne in een container bij de haven aan het Schottengat. Het recherche-samenwerkingsteam RST, het Korps Politie Curaçao en de douane hebben opnieuw een verdachte aangehouden die betrokken zou zijn bij het plaatsen van cocaïne in containers. De drugs zou bestemd zijn voor de Europese markt. De aanhouding vond plaats in opdracht van het Openbaar Ministerie. Na de aanhouding zijn 2 woningen onderzocht. De aangehouden man wordt ervan verdacht betrokken te zijn geweest bij de export van grote hoeveelheden cocaïne via de haven aan het Schottengat. Eerder zijn al 3 beveiligers en een dokmedewerker aangehouden. Er is nog weinig bekend over hun rol in het geheel. En alweer is er een meisje weggelopen bij het JJIC, het centrum waar jongeren met problemen worden opgevangen. Het gaat om de 16-jarige Magiela Matilda. Het meisje is zondag 16 juli weggelopen bij het JJIC in Kaya Broeder aan die Dongen. Ze was thuis met vakantie waar ze zondag vertrok zonder terug te keren. Magiela wordt als volgt omschreven. Hoogte van 1,66 meter, een smal postuur, een ovaal gezicht, gekruld haar, bruine huidskleur, bruine ogen en een grote vlindertatoeage op haar rechtervoet. Mocht u haar hebben gezien of meer weten over haar verblijf, kunt u contact opnemen met de politie via 917 of anoniem bellen naar 108. En alweer zijn er veel verkeersboetes uitgeschreven tijdens een verkeerscontrole. Tijdens een grote politiecontrole zijn in totaal 107 voertuigen gecontroleerd en maar liefst 62 processen verbaal uitgedeeld. De controle vond plaats op de Schottengatweg Noord bij de politiepost Rio Canario. Het personeel aldaar werkte hierbij samen met overheidsmedewerkers voor verkeer. Het ging om verschillende overtredingen, waaronder het besturen van een voertuig zonder geldig rijbewijs of overige papieren, niet betaalde voertuigenbelasting en het ontbreken van een kentekenplaat. Ook zijn er boetes uitgedeeld voor passagiers die geen veiligheidsgordel droegen. Er zijn in totaal 9 voertuigen in beslag genomen en overgebracht naar de opslag van de politie. De tijd dringt voor een akkoord rond de coronaleningen, dat zegt staatssecretaris Van Huffelen. Van Huffelen heeft daarover een spoedbrief naar de Tweede Kamer verzonden met het verzoek hiervan werk te maken. Daar moet nog een nota van wijziging bij. De tijd dringt volgens Van Huffelen, want op 10 oktober verlopen de huidige leningen. Door de huidige politieke situatie in Nederland is er geen zicht op wanneer er een akkoord ligt. De bijbehorende rentes zijn bijvoorbeeld nog niet vastgelegd. We gaan even naar de reclame, dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya llamada. Kuta bisabu, kubota chegar na dona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, com anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, Of na Subway, pa 5 florin of mas, e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. pa mas information, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. En we gaan verder met het nieuws. Leden van het Openbaar Ministerie mogen volgens de wet nevenactiviteiten hebben. Ze mogen nevenactiviteiten hebben zolang dit niet tot een belangenverstrengeling leidt. Dat zegt het OM in reactie op berichten op sociale media waarin de integriteit van het OM in twijfel wordt getrokken. Bepaalde onderzoeken zouden niet worden opgepakt omdat een officier van justitie les zou geven bij een opleidingsinstituut. Er werd gesuggereerd dat magistraten, rechters en officieren van justitie geen nevenactiviteiten mogen hebben binnen de democratische rechtsstaat. Volgens het OM klopt dit niet. Conform de Rijkswet Openbare Ministeries mogen leden van het Openbaar Ministerie, waaronder officieren van justitie, nevenfuncties of nevenactiviteiten verrichten, zolang deze activiteiten geen belangenverstrengeling met zich meebrengen.
Officieren van justitie zijn daarbij verplicht om aan te geven wat hun nevenactiviteiten zijn. Vervolgens wordt getoetst of deze activiteiten toegestaan zijn of niet. Deze nevenactiviteiten worden vervolgens in een register bijgehouden. En de renovatie van het belastingkantoor aan de Regentesselaan is van start gegaan na de brand van augustus 2019. Bijna 4 jaar geleden raakte het gebouw zwaar beschadigd na de brand in augustus 2019. Gelet op de huidige staat van het gebouw en de overige schade werd er eerst vanuit gegaan dat het gebouw zou worden gesloopt. Maar de huidige minister van Financiën, Javier Silvania, heeft gekozen voor renovatie. Dat zou volgens de minister de beste optie zijn. Er moet namelijk geld bij omdat de verzekering van het gebouw niet voldoende was om de volledige schade van ongeveer 42 miljoen te kunnen dekken. De werkzaamheden beginnen aan de buitenkant en zullen later binnen gaan plaatsvinden. Het is nog niet bekend hoe lang de renovatiewerkzaamheden zullen duren. En volgens de inspectie is er sprake van slechte coördinatie en taalbarrières in de operatiekamers van het CMC. Dat staat in een onafhankelijk rapport van de Inspectie Volksgezondheid. Deze is samengesteld op basis van klachten van personeel. In een reactie laat het bestuur van het ziekenhuis weten dat er niet is gekeken of de klachten van medewerkers wel kloppen en heeft er geen deugdelijk feitenonderzoek plaatsgevonden. Het bestuur van het ziekenhuis wil in gesprek over de punten die in het onderzoek naar voren zijn gekomen. Internationale verdragen wat betreft de adoptie, ontvoering en alimentatie van kinderen, die gelden ook op Curaçao. Dat schrijft de ombudsman. In zijn jaarverslag 2022 schrijft de ombudsman dat hij zeker 4 brieven met spoed heeft verzonden naar de overheid. Een van deze brieven omvat dit thema, het thema van ontvoering, adoptie en alimentatie van kinderen op internationaal niveau. Volgens de ombudsman moeten deze verdragen meegenomen worden in het beleid dat op Curaçao wordt gevoerd. De ombudsman vraagt daarom ook aan minister van Justitie Charlton Hato om hier zo snel mogelijk werk van te maken. Dit waren tot zover de nieuwsberichten voor vandaag. U kunt meer informatie vinden in de editie van Extra van vandaag. Een fijne dag en tot morgen.